Ach, vervolgde de vee, zo mooi, zo mooi, de ene nacht na de andere, zo mooi. Altijd weer wiegen op het gras, slingeren aan de vogelwikken en je verstoppen in het vingerhoedskruid. Diep naar binnen, in de paarse of de witte. Maar in de witte zat een hommel op een keer, een dikke. Laat me, zei hij. Maar ik trok aan zijn poot en zijn oude brompot tegen hem. Maar hij zei weer, laat me. En ik vroeg waarom en hij zei, ik ben aan het sterven. En ik vroeg, wat gebeurt er dan toch? En hij zei, dat weet ik niet. Ik geloof dat dan alles ophoudt. Ik zei, hoe weet je dat nou? Alles gaat toch altijd door? En hij zei, ja, natuurlijk, er komen steeds weer nieuwe. En dat begreep ik niet. En ik vroeg, nieuwe homo's? Ja, zei hij. Natuurlijk, onze nakomelingen toch? En ik vroeg wat nakomelingen waren, maar hij gaf geen antwoord meer. Hij rilde even en toen lag hij stil. En ik dacht dat hij ijl zou worden, maar in plaats van ijl werd hij een ding. Ja, onderbrak de kabouter haar, zo gaat dat bij beesten. En bij mensen ook. De vee vervolgde. En ik ben een hele tijd bij die hommel blijven zitten wachten op de nakomelingen. Maar er kwamen er geen. Nee, zei de kabouter, wie is niet, zo werkt het niet. Hij wist er alles van, de kabouter, hoe dat werkte. Daar had hij lang genoeg voor in een mensenhuis gewoond. En 's nachts rondgeslopen, tot in de slaapkamer van de ouders toe. Hij had veel gezien en veel gehoord. Zacht gefluisteren, gegiegel, boze woorden en gesnik. Maar hij vond toch dat hij als huiskabouter daar niet over mocht spreken. Ik begreep het niet, zei de vee. En ik vroeg aan de anderen in mijn rijk wat het was, de dood en de nakomelingen. Maar ze lachten en ze sprongen en ze dansten en jansten. En niemand kon het wat schelen. Maar ik dacht, het heeft natuurlijk te maken met wat we niet hebben. En ik wou ook dood. Psa, zei de kabouter. En ik wou nakomelingen. Wel ja, zei de kabouter. In de verkeerde volgorde ook nog.